Zoals je aangevraagd. 7 miljoen in contant. In contant. Ja, In burger. dat is oorbetaal in zijn rekening. 7 miljoen. 7 miljoen. Mooi weer. Voor je gaan, kan ik u iets vragen? Zekerlijk. 7 miljoen, kom je gaat doen wat je gaat doen hebt. Krieger, ik zeg jou, die deal kan niet floppen. Als die deal flopt, ik zet mijn kop op een blok. 100% profit. Dat klinkt belovend. Maar wat is die uitgaves? Ach, dat is maar net 7 miljoen. Maar ik zeg voor jou, ga jouw geld oor en oor en oor. Ga je dit maken. Zoals ik jou zei, ik zet mijn kop op een blok. So jy is 100% Ik is verzekerd. so ek is in radio. Ons klink op het. En my pa het hom heeltemal vertrou.